Goedemiddag, mijn naam is Anita Eksterkaten. Goedemiddag, ik ben Dineke Fiesje. Het is vandaag dinsdag 5 april, de eerste dag van Doch het voor dien dwarp, live vanuit Oldenhoop-Paarden. Het lijkt zo lang geleden dat ik je heb gezien. Wat was je toen verlegen, maar mooi om te zien. Je wilde met me dansen, maar ik durfde het niet aan. Je wist me te verleiden, de dansvloer op te gaan. Jambolai, me oh my, neem me in je armen. Jambolai, oh me oh my, laat me je hart verwarmen. Een stap naar links, een stap naar rechts en dan naar voren. Bij die dans heb ik mijn hart aan jou verloren. Wie kom ik je hier tegen? De tijd lijkt stil te staan. Je bent niet meer verlegen, je kijkt me lachend aan. Ik neem je in mijn armen en fluister dan heel zacht. Ik wil eeuwig met je dansen, ik heb op jou gewacht. Jambolai, me oh my, neem me in je armen. Jambolai, oh me oh my, laat me je hart verwarmen. Een stap naar links, een stap naar rechts en dan naar voren. Bij die dans heb ik mijn hart aan jou verloren. Jambolai, me oh my, neem me in je armen. Jambolai, oh me oh my, laat me je hart verwarmen. Een stap naar links, een stap naar rechts en dan naar voren. Bij die dans heb ik mijn hart aan jou verloren. Jambolai, me oh my, neem me in je armen. Jambolai, oh me oh my, laat me je hart verwarmen. Een stap naar links, een stap naar rechts en dan naar voren. Bij die dans heb ik mijn hart aan jou verloren. Bij die dans heb ik mijn hart aan jou verloren. De komende 10 minuten zorgen jou een bonte stoet van hinders, zoals de inwoners van Oldenhoop-Pasen beleven. Het horen van hinders is net alleen een hobby, het is een levenswijze. Dit item is mij mogelijk maken door Ponyclub en Rijvereniging De Scheenruiters, door Menclub Oldenhoop-Paarden en Paardencentrum De Heidehoogte. Jaap Barveld namens de Scheneruiters en Jaap Prangen namens de menverenigingen geven een toelichting op deze bonte paardenoptocht. Ik geef de microfoon over aan Jaap en Jaap. Zoals u weet, het paard en de mens staan al eeuwen ten dienste als lastdier. Doch heden steeds meer als hobby. De menvereniging heeft gekozen voor een thema, het paard door de jaren heen. We zien hier nu een aanspanning voorbij komen. Dit is Eddy de Vries met een Romeinse strijdwagen. De strijdwagen wordt al vele jaren voor onze jaartelling gebruikt. Op het slagveld in Mesopotamië onder andere en in het tegenwoordige Irak. De volgende aanspanning die we zien is een landbouwwagen met Roelof de Vries aan de leidsels. Vele ouderen onder ons zullen dit verschijnsel nog wel kennen. Het is een medio 50er jaren werd dit paard vervangen door de tractor en werd het paard door deze werkzaamheden overbodig. Liefhebbers hebben nu een andere invulling aan het paard gegeven, hetgeen een toename van de paardensport teweeg heeft gebracht. Ik geef nu... Ja, dan neem ik graag het woord over voor jou. Hier komen onze allerjongste ruiters van de Scheneruiters langs. Dat noemen wij af en toe wel de guppies. Tess Koning op Pinto, Marit Kromkamp op Lily, Cynthia de Vries op Laika, Suzanne Binnenma en Inge Binnenma. Dit zijn de kinderen die nog maar net bezig zijn. Er zijn zelfs kinderen bij die nog maar een weekje lid zijn. En toch doen ze al mee aan deze optocht.
fantastisch, vinden wij. De derde aanspanning die wij zo meteen voorbij zien komen, is een Tilbury met een Fries paard. Ik zie hem nog niet komen, nog niet. Ja, daar komt hij in beeld. Aan de leidsels zit de voorzitter van de menvereniging Jan Bakker. De Tilbury is van origine een Engels ontwerp van omstreeks 1820 en heeft relatief grote wielen om op slecht begaanbare wegen goed uit de voeten te kunnen. Het rijtuig werd vaak gebruikt voor de kerkgang, marktbezoek, etc. Nu zien we voorbij komen Kees den Dekker met een tuigpaardaanspanning voor een concourswagen. Tuigpaarden worden gefokt op een vieren verheven gangen en hun imposante verschijning. De tuigpaardensport is ontstaan uit de rivaliteit tussen de kerkgangers, welke na de kerkdienst huiswaarts reden en hierbij streden met het paard om de mooiste gangen. Ja, maar ik neem het graag weer van je over, want er komen de volgende ruiters van de Scheneruiters aan. De Scheneruiters bestaan 38 jaar en we hebben 50 leden, waarvan ongeveer 30 leden lessen. Voor een heel klein dorp als Oldehopa is dat een heel groot aantal. Er komen onze ruiters aan. Dit zijn eigenlijk de kinderen die net wedstrijd beginnen te rijden. Senna Oort op Anne, Daphne de Vries op Nirvana, Nicky Slager op Bobby en Alia de Bruin op Tara King. Wij lessen elke woensdag, hebben we 6 lesuren. In de winter doen we dat lessen doen we in een manege rond Oldehopa. En in de zomer dan lessen we op een fantastisch mooi clubland hier vlak in de buurt. We hebben 1 bak van 60 bij 20 en we hebben een bak van 40 bij 20. En een prachtig clubgebouw gemaakt door onze eigen leden. Ja, er komt de volgende aanspanning aan. Goed, ditmaal neem ik het graag van je over. Ik zie onze jonge heer Poelsma aankomen rijden met zijn pony. Het is een recreatieaanspanning. En daarachter volgt Sjoke Bakker met zijn Friese aanspanning. Oké, er komt de volgende groep alweer aan. Dit zijn mensen bij ons die op een hoog niveau rijden. Het zijn Amber en Sanne Zwarteveen, Femke Huytema, Martin Sterk. Ze hebben goed de gang erin. Let vooral op deze Amazone. Die is net vorige week of 2 weken geleden op de Nederlandse kampioenschappen springen. Is ze tweede geworden. De volgende aanspanning is ook al in aantocht. Dat is de familie De Winter met een dubbelspan paarden. De wagen is door Joop zelf gemaakt. Het ziet er fantastisch uit. Jaap, ik zie de volgende groep alweer komen. Niet zonder enige trots. 2 dochters van mij. Anouk en Rikst op Joker en Daphne. En Marije, die rijdt op Marta. Dit zijn de ruiters die al op een wat hoger niveau rijden. De achterste, dat is Rikst, die springt vooral. En de voorste 2, die rijden dressuur op M-niveau. Dus een heel goed niveau. Dan komt de volgende aanspanning er alweer aan. Dus de familie Hoekstra hier uit Oldehopa. Hij rijdt met een KWPN-paard met een recreatiewagen. En zo je ziet, altijd keurig verzorgd, de familie Hoekstra. Keurig. Jaap, de volgende groep. Ja, dan komt hier alweer onze laatste groep aan. Dus Marianne Visser op Lucas en Tjitske Hummel op Madonna van de Grubstal. Het is wel heel leuk om te zien dat je het Friese paard, wat door onze vereniging heel graag gebruikt wordt, zowel heel goed aangespannen gereden kan worden als onder het zadel. En daar zijn we heel trots op. Jaap, daar komt de laatste voor jou aan. Daar komt de laatste voor mij aan. Dat is een 4-span Friesen, de familie Kraan. De leidsels zijn in handen van Klaas Kraan. En Klaas en zijn familie zijn echte liefhebbers van de marathonsport. Overal in de regio waar wedstrijden zijn kun je de familie Kraan tegenkomen. Het vereist grote stuurmanskunst om met een dergelijke aanspanning hindernissen te rijden. Wij van de meetvereniging hopen dat u een beeld hebben gegeven van onze passie. Dank u wel. En dan komen nu, u hebt ze eerder gezien deze week, onze cabaretgroep uit Oldehopa, de Flying Stars. Ze zijn bekend van optredens in Noord- en Oost-Nederland. En nou, nu natuurlijk heel Friesland kent de Flying Stars. Ik zie dat ze redelijk klaar zijn. Flying Stars, ga je gang. Zo,
Zo, wij hebben hier ook nog een herenkapsalon, dat wisten je hem niet, denk ik. Nou, we hebben hem wel, dus ik ben er helemaal klaar voor. Ik hoop dat de klant gauw komt, dan kan ik beginnen. Hé? Je ook succes, Manon, hè, vandaag. Ja. Hey, Albert, ben je er al? Ja, Koos, ik ben er. Ga gauw zitten, jong. Wat moet er gebeuren? De baard eraf of het haar? De baard moet eraf. Mokken die vinden het te veel kriebel. Nou, dat komt mooi uit, ben je op goede plek. Ga zitten, jong. Maak het je makkelijk. Ja? Dan zal ik even nieuw het kleed om me doen. En doe de brillen maar af, want het is nog een vet spul. Ja? Zo zit hij ook te strak mee, jongen? Nou, kijk eens aan. Dan zal ik er hem wat goed opsmeren. Ja. Het smaakt wel een beetje vreemd. Ja, het is beter, maar je moet ook niet opeten. Daarvoor ben je niet bij de kapper, jongen. Moet ook iemand haren af? Nou, moet je wel stil weten, hè? Oh, mag ik jou even wat vragen, Albert? Ja, maar je moet de mond wel houden, want ik snijd zo je straten door met het scherpe mes. Oh, dat moet maar niet. Nee, maar wat wil je me vragen? Nou, als ik met thuis aan het scheren ben, dan krijg ik de kaaklijn nooit zo glad. Hoe doe je dat toch? Oh, daar heb ik wel een foefie voor, hoor. Ja, zie, ik heb een pingpongballetje. En als je die dan in de mond doet, zo, ja, dan krijg je een hele strakke kaaklijn. Ja, probeer dat maar eens. Zie je wel, dat voelen beter werk mee, jongen? Ja. Maar, mag ik hem vragen, wat gebeurt er dan als ik het balletje inslikken? Als je het balletje inslikken, oh, dat hindert helemaal niks, hoor. Dan breng je morgen maar weer waarom, want dat doen die anderen ook allemaal. Windows are broken. Imaginary glass, this is unspoken. Which messes up the rest. Anger is boiling to the point of make mistake. I can't control it. This is my ache. Come on, step up now. Step up now. This is not the way, we'll make it somehow, somehow. But maybe not today, so hard to see. That what's standing in the way is me. Come on, step up now, and leave the sleeping man with all his dreams. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. My doors are open for everyone to see. My lights are blinding me and what I wanna be. This will be over. This is rehab in the make. I can't control it. This is my ache. Come on, step up now. Step up now. This is not the way. We'll make it somehow, somehow. But maybe not today. So I do see that what's standing in the way is me. Come on, step up now. Step up now. And leave the sleeping man with all his, the sleeping man with all his, the sleeping man with all his dreams. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
step up now, step up now. This is not the way, we'll make it somehow, somehow. But maybe not today, so what you see, that wood standing in the way is me. Come on, step up now, and leave the sleeping man with all his dreams. Na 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 Ik deze laatste uitsturing kunnen wij hem weer een blik op het dikje in Aldopeer. Laat je hem voor de laatste keer verrassen. Ja, daar hebben we... Oh. Hey, mag ik... Oh, het gaat direct zo mis hier, hè? Dit was onze schaapsherder, maar de schaap me weg. We komen met de volgende. Test. Tjalling de Boer. Je bent al een bekende in Friesland, Tjalling. Of niet? Ga maar door, hoor. Hier hebben we een soort met gemotoriseerde fiets. Een Berini uit 1950. Een Berini uit 1950. Hij deed met Fries praten. Dus je kon hem op je eigen fiets zetten. Oké. En dan hebben we hier Jan. Ook al een oude Solex. De mooiste van Nederland. Een automotor van 1966. Van mooie beste er niet, zegt Jan. Dan gaan we weer verder. Dit is Marta en Inge. Prachtig vervoer. Dit is de uitvinding van de eeuw. Dit denk aan 40 kilometer fietsen op een middag. En ik moet een beetje mettrappen, maar het is uit de kunst. Wij kunnen over een fietspad van 71 centimeter. Dus alles kunnen we hem. Oké, ik moet helaas verder, want het is een druk programma. En wie hebben we hier? Zullen we dit even, wie bent dit? Ja, Freddy, jongen. Ja, dit is een oude auto, hè. Ze zeggen dat hij van David Bowie geweest is, maar het is een Rolls Royce uit 1960 ongeveer. En hier achterin zitten ze aan de bordel. Proost, hè. Maar van David Bowie, dus This is not America. Woehoe. Ja, dan hebben we de volgende. De volgende is Nick Oostra. Ooit bekend van de Red Comets. Nick, hoi. Hoe is ie? Ja, goed. Het is lekker weer in zo'n oudegie, hè? En echt mooi weer voor zo'n oudegie. Ja, hallo. Sorry. De laatste van deze dag is Jaap Punter. Jaapie. Wat voor auto is dit? Want ik heb geen verstand van auto's. Dit is een Golf Cabrio van 79. Van 79. Nou, mooi binkie. Maar ik zie er nog meer aan komen, dus bedankt, hè. Ja. We hebben nog niet de laatste. Dit is toch wel een heel mooi plaatje. Een witte koets. Hier het Maxima ook in zitten, volgens de gerucht, maar ik weet niet zeker. En Sipke, wat is dit? Een trouwkoets of iets? Ja, dit is gewoon een coupé, een trouwcoupé, dus Maxima heeft er niet in zitten, maar Willeke Alberti wel. Willeke Alberti had er wel in zitten, dus ik zat niet ver mis. Maar dit was het. En geef ze maar de teugels, de vrije teugels. Dan gaan we nu weer verder naar het volgende onderdeel. Zoals je hem van u gewend bent, sluiten wij de dag jou met het waapraadje. Je hoort eindelijk eens in het Fries, terug Aukje Riepkema. Lieve Ben, beste burgers, boetelui en ondernemers van Oldenhalpeer. Ik heb jullie de eer om het waarbrug te doen. En het stellingwerfs moeten we in de eer houden.
Maar ik vind de Friese taal me wij ik net vergeten. Vandaar. Zat je misschien weten, al de halpeers stiet zelfs bij het KNMI in de beeld op de grote landkaart, maar grote letters. Ik maak elke dag de weerslag, de deltslag van het Rijnwater, Trojan, naar de beeld. En dat moet ik simmers om 4 van 10 van en 's winters doe ik het 4 van 9. Nou, dan hebben we al een soort jaar toe het weerbericht, maar ik wil het eigenlijk doen voor de komende simmer. Meeske, wat krijgen wij mooi waar. De depressies, daar horen wij hier echt net van, maar die gaan onder u stroog, oer u hinnen, links en rechts komen er soms wat snittertjes, maar die hebben we echt nodig, want er binnen boeren blij mee. Ik de hobbyboeren, die weer ik nogal een soort hebben. En natuurlijk de meesten maar de tuin. En het is heel goed voor de lindenvallei, want die moet natuurlijk bloeien kennen. Dan wil ik even graag vertellen nog dat we zo'n mooie simmer krijgen. Dat is alleen nog maar gunstig voor de dorpsfeesten, de Roel Bottema-dagen, de keuring van de Frieske Hindes en net te vergeten van uw camping. Dus dat is heel belangrijk. Dan moet ik nou de oerstap maken naar Kolm. Want volgende week is het in Kolm. En daar kun je depressies krijgen. Maar zolang als de molen rustig bloeien, dan kun je ervan uitgaan dat het droog waar bloeit. Hier heb ik het mooi afsluiten. Wat zeggen we dan? Oortje!